2020 hebben 10.000 bewoners bij de Black Lives Matter protesten laten zien hoe sterk we kunnen zijn als we samenkomen. Dit is een niet te negeren signaal over de kracht van Zuidoost dat heeft geresulteerd in het Zwart Manifest. Wij willen een Zuidoost waarin wordt geïnvesteerd in de sport, cultuur, kunst en waar wij tolerant met elkaar kunnen samenleven. In Zuidoost leven we multicultureel samen, zowel binnen als buiten, en er is een ontzettend veel talent. Dat is dan ook de kracht en de DNA van Zuidoost. Met het Masterplan Zuidoost is er een mooie stap gezet naar een Zuidoost waar we veilig kunnen wonen en werken. Met dit plan kunnen we Zuidoost in zijn kracht laten staan. Er mist alleen nog een duurzame en een substantiële investering in het Masterplan. Als er voor de tunnel A9 1,2 miljard wordt uitgetrokken, hoeveel is er dan voor dit Masterplan waar de bewoners van Zuidoost echt wat aan hebben? Mijn vraag aan u is, gaat u in Zuidoost investeren? Ik heb ook nog een andere vraag. Gaat de Zuidoost helpen met een renaissance? Dus we willen daarmee zeggen, wij willen vanuit onze kracht, in onze kracht staan. Wij willen dat u in onze kracht investeert, in onze talenten. En dat wordt nog niet genoeg gedaan. Er is heel veel geld voor andere dingen, maar is er ook geld voor onze talent, onze kunst, onze cultuur? Ja, maar er is nu nog maar 40 miljoen. Ja, komt er nog meer? Ja, ik wil dat wel gaan zeggen. Oké. Okay. Wie heeft deze verkiezingsprogramma? Zal ik even iedereen even afgaan? Gaan we het financieren? Even iedereen mag heel kort reageren, omdat ik anders lamme armen krijg. Ja, Wim. Oh ja, ja, natuurlijk gaan we investeren in Zuidoost. Ik ben een groot voorstander van het masterplan. Ik wil ook dat Zuidoost vooruit gaat. En ik wil eigenlijk iedereen wel vragen, hoe gaan we dat met z'n allen betalen? De gemeente Amsterdam heeft 6,5 miljard aan begroting jaarlijks. Hoeveel gaan we hiervoor voor vrijmaken? En welke andere dingen gaan we daarvoor opgeven? Nou, Autoluw bijvoorbeeld afschaffen, dat zou een idee kunnen zijn. Het vereveringsfonds, waar we nog wat geld uit kunnen halen. Er zijn genoeg dingen die we kunnen ombuigen. Maar we kunnen niet heel makkelijk zeggen, we hebben een geldboom en we kunnen alles zomaar betalen. Dus we moeten wel keuzes maken. Wat voor de Partij van de Arbeid voorstaat, is dat we op 16 maart ervoor zorgen dat Zuidoost zo goed mogelijk vertegenwoordigd is. Dat betekent dat we mensen moeten kiezen die hier wonen, die hier werken, die hier leven. Bewoners die hard voor de kamer moeten hebben, daar moeten we voor gaan staan. Dus mijn oproep aan jullie is, stem op 16 maart op mensen vanuit Zuidoost. Wie woont er in Zuidoost allemaal? Zeker. Nee, zeker gaan we investeren in Zuidoost. En volgens mij is dat ook de kracht van Zuidoost. Hè. Er wordt altijd, en dat doet mij heel erg pijn, want ik heb ook in Zuidoost gewoond. Het wordt altijd gestigmatiseerd, het gaat altijd over de problemen. En volgens mij is dat de essentie waar we hier vandaag over hebben. De kracht van Zuidoost, het DNA van Zuidoost, dat moeten we stimuleren. Dat betekent kunst, dat betekent cultuur, dat betekent sport. Daar moeten we investeren en dat gaan we doen. Mooi. Nou, wij zijn als DENK ervoor dat veel meer mensen uit Zuidoost worden betrokken bij zoiets als het masterplan. Het moet niet alleen iets zijn van politieke partijen, maar bewoners moeten ook inspraken hebben. Het moet alleen maar zijn zeggenschap, maar eigenaarschap. Bewoners moeten niet alleen maar komen bij inspraakavonden, zodat meer studio's, meer ruimte hebben, zodat de jongeren, de nieuwe toekomst van Zuidoost kunnen maken. Ja, wij als Christenen zijn waar het geld naartoe gaat. Een deel daarvan moet gewoon gereserveerd worden voor jullie, want jullie weten ook gewoon heel erg waar de behoefte ligt. Vanavond hebben we een tal van voorbeelden gehad. Dus nogmaals, minder, niet per se zeggenschap, maar eigenaarschap voor de bewoners. Mag ik hierop echt? Nee, dat ga ik niet. Wij van Bijeen zijn voor een Zuidoost door en van de Zuidoostbewoners. Op een manier waarop besluiten niet eerst worden gemaakt en daarna gepresenteerd worden aan bewoners, terwijl er is al getekend. We willen dat er een coöperatie is tussen de mensen hier en de raad, maar ook de lokale ondernemers. Want hier zijn heel veel mensen van kleur die ondernemen en niet gehoord worden in hun problemen. Dus wij moeten iedereen
trekken van die verschillende kanten en dus ook investeren in de jongeren via kunst. De SP is voor, voor daden en geen woorden, om het zo maar te zeggen. We hebben al heel veel geregeld hier als het gaat om geld, als het gaat om, om aandacht voor Zuidoost. Masterplan Zuidoost, daar heb ik zelf in het dagelijks bestuur gezeten en heb ik zelf daar de mede-initiator van geweest. We hebben heel veel geld geregeld voor het Volkshuisvestingsfonds van iets van 40 miljoen euro. Geld is natuurlijk niet oneindig aanwezig, maar er is genoeg wat we al kunnen doen en wat we nog meer kunnen doen op dit gebied. Er is in deze stad veel ongelijkheid. En wat GroenLinks betreft investeren we juist ongelijk om ongelijkheid te bestrijden. En dat betekent dat we in Zuidoost en ook in Nieuw-West meer moeten investeren. En ik vond juist het punt van kunst en cultuur heel belangrijk. Ja, die renaissance moet er komen. GroenLinks vindt dat er ook een groot theater zou moeten komen. Want we hebben eerder bij het Bijlmer Park Theater ook gezien welk effect daarvan uitgaat. We moeten meer studio's, meer ruimte hebben, zodat de jongeren de nieuwe toekomst van Zuidoost kunnen maken. Ja, wij als ChristenUnie zijn ook voorstander van de masterplan. Maar ik moet wel zeggen, van, we blijven niet alleen... We zeggen je investeert in Zuidoost. Nee, we investeren in Amsterdam. Dus ook Nieuw-West of andere stadsdelen. Dus, maar we blijven in Zuidoost investeren.